Dit jaar zijn er op de preview van TFAF weer zo'n 10.000 genodigden uit heel de wereld. Voor het eerst is er nu ook een pre-preview. Dat wil zeggen dat er al voor de preview van 12 uur om 10 uur ook al wat gasten binnen mogen. En dat zijn dan voornamelijk directies van musea wereldwijd. Verder is er natuurlijk heel veel drank en eten in de vorm van champagne, oesters, kreeft, noem het maar op. En wat hier ook opvalt is toch een beetje de nieuwe look van TFAF. En ook is een van de gespreksthema's zonder meer het nieuwe idee van TFAF om ook een beurs te beginnen in New York. So TFAF 2016 has a new vibe, you can say. You can see that also? Yes, definitely. And I'm very happy with it. I think that we kept the best character that TFAF has always had, but it doesn't look like the same old TFAF. It looks like a new TFAF too. So I think we got it right. It seems that the Dutch are very good at mixing the old with the new, and TFAF's looking beautiful. Yeah. TFAF staat natuurlijk in dienst van de kunst en de gasten, de VIP's die hier vandaag zijn om te zorgen dat zij de kunst zo goed mogelijk kunnen genieten. Mensen zijn hier ongeveer 7 uur aanwezig en tijdens die 7 uur willen ze natuurlijk ook wat eten. En wij hebben daarvoor heel veel lekker eten bij ons, maar vooral natuurlijk om te zorgen dat die mensen hier goed op de TFAF kunnen zijn. Hoeveel gerechtjes in zijn totaliteit worden hier vandaag geserveerd? Nou, het is een heel groot aantal. We zijn er altijd een klein beetje terughoudend mee. Maar ik zal het zachtjes zeggen, het zijn er 140.000. You normally bringing American collectors to Maastricht, to TFAF. You do that also this year? Oh yes, many of them. When I started out, we used to get a group or two. Now we have as many as 75 museum groups coming in 1 year. So we have many museums represented here at TFAF. Yeah. And what do you think about the initiative for TFAF in New York? It's a wonderful energy. I can hardly wait to share TFAF in New York City. I think it's going to be great fun. I think it will be a big success. So much of our business comes from America, but we don't have anything like TFAF in America, so it's the right thing at the right time. And do you think that the people who now come from America to Maastricht, they don't come anymore because they can go to New York then? No, I think the opposite. I think what will happen is when people see how wonderful TFAF in New York is, we're going to get more people coming to Maastricht. Maar is het überhaupt mogelijk om 10.000 mensen min of meer tegelijk van eten te voorzien? Wij werken het hele jaar met TFAF aan een plan voor met name deze avond om te zorgen dat het eten zo goed mogelijk verdeeld is. Dat de mensen ook echt rondlopen op de beurs. En dat betekent dat we dus daadwerkelijk met de drankjes rond moeten gaan en ook met de hapjes rond moeten gaan. En dat ze daardoor ook eigenlijk op alle plekken op de beurs aanwezig zijn. Dan hebben jullie ook nog nieuwe bars, heb ik gezien. Wat is daar het concept van? We hebben eetbars. Vorig jaar hebben we daar de eerste in gebruik gehad. Dat zijn een aantal bars waar ongeveer 50 tot 70 mensen omheen kunnen zitten. En dan tegelijkertijd kunnen genieten van het eten. Dit soort bars zie je ook in Londen en op grote vliegvelden. En ja, laat ik het zo zeggen, dit jaar hebben we er twee extra bij. Een grote oesterbar, een patisseriebar, maar ook nog eens een keer een seafoodbar. Die is toegevoegd in de buurt van de sectie die naar TFAF on Paper leidt. TFAF wilde voor 2016 eigenlijk weer een nieuw elan voor de beurs. Was dat zo'n beetje de opdracht? De opdracht was maak een nieuw, fris entree. Iets moderner. Iets wat volwassener zou je het een beetje kunnen noemen. En creëer meer pleinen over de hele beurs. Zodat er wat meer plaatsen zijn waar mensen even tot rust kunnen komen. Waar ze wat kunnen drinken. Dus een betere verdeling.
Een ander ritme ook, kun je zeggen. Ja, het is een ander ritme. En ritme is heel belangrijk op zo'n grote beurs, omdat het zo'n enorm gebied is en zoveel te zien is. Dus je moet af en toe even rustpunten hebben, een open gebieden, open pleinen. Om zuurstof en geestelijk een beetje contemplatie te hebben, dus dat je eventjes tot rust kan komen. Ja. Ja, de entree waar we nu staan, die is al een stuk lichter. Hè? Ja. Volgens mij was er vroeger donkere vloerbedekking of een donkere vloer. Varieert. Maar dit keer hebben we gekozen voor mooie materialen. Dus we hebben echt een mooie natuurlijke houten en marmeren wanden. En zeg maar een grote rustige sfeer, zodat je mensen die van buiten komen, auto's, druk geparkeerd en het mek en het gedoe. En dan komen ze hier binnen, komen ze die hal binnen en dan is er een moment van een soort omslagmoment. Een soort rust en dat ze zeggen, een soort idee hebben, ik ben op de TFAF. Dat is de functie, de belangrijkste functie van deze entreehal. Ja. En wat ook opvalt is dat je nu meteen vanuit de entreehal drie kanten op kunt. Dat is voor het eerst. Dat is voor het eerst, want er was de wens van ontsluit vooral de linker en de rechter hoek zeg maar vanuit hier. En zodat dat eerder toegankelijk is. En maak ook de TFAF paper section. Die hebben we ook helemaal ontsloten. Nu hierdoor is directer bereikbaar. Dus er is eigenlijk meer een verkeersknooppunt hier ontstaan. En er meerdere keuzes. Ja. En we denken dat dat werkt. En wat mij ook opvalt is, voor zover dat ze nog niet allemaal hangen, maar ik zie dat de bloemen, ik zie dat ze allemaal wit zijn. Allemaal wit, met wat groen ertussen, een beetje frisse. We proberen een beetje een lentegevoel, dat zul je ook over de hele beurs zien. We hebben een heel ander kleurschema voor de bloemen. Weer duizenden en duizenden bloemen. En hier zie je een soort bloemenobject, de zeppelin van bloemen met al verschillende soorten. We hebben geen rozen dit jaar, we hebben andere bloemen. Ja, ook mooi. Wij vinden het mooi, anders zou ik het niet doen. Ja. En ligt er ook een opdracht, of in ieder geval het verzoek om na te denken over TFAF New York in oktober? Daar zijn we zeker mee bezig en daar zijn de grootste plannen voor, want dat is een heel speciaal gebouw. Het ligt in het midden van Manhattan, Park Avenue. Betere locatie kan je niet hebben. En daar zijn we bezig met een spectaculair ontwerp. Dat is een heel leuk project. Maar een stuk kleiner dan hier in feite? Het is kleiner, maar het idee is om daar echt een soort showcase van te maken. De top van de top. En daar, dat mensen daar zien van wat TFAF te bieden heeft hier in Maastricht. Dan kunnen al die Amerikanen volgend jaar naar Maastricht. En de bedoeling is dat alle Amerikanen dan naar Maastricht komen. Dat is het idee. TFAF zorgt elk jaar wel weer voor een aantal verrassingen. Dit jaar is dat zeker een schilderij van Rembrandt. Gekocht door een Parijse handelaar die het uithaalde in Amerika bij een familie die zelf niet wist dat ze Rembrandt in huis hadden. Hallo, est-ce qu'on peut dire que ça c'est la sensation de TFAF cette année? Oui, mais d'abord c'était déjà une sensation pour le personnage qui est là, qui est ici, parce que ce personnage vient d'être saigné. Et il est tombé dans les pommes, il est évanoui. Oh, c'est dur. Et l'idée de Rembrandt, c'est ça qui est extraordinaire, c'est qu'il a imaginé quelque chose qui fasse penser aux gens à une odeur. Or, comme il est évanoui, on lui a mis des sels pour qu'il retrouve le souffle de la vie. Ouais. Et donc, c'est une espèce de vision satirique de ce goût, puisque ce tableau a fait partie d'une série des cinq sens. Et il est totalement inédit. Et c'est ce qui est très intéressant, c'est que la série des cinq sens, en fait, est la toute première série répertoriée d'œuvres de Rembrandt. Et ce tableau est le seul de la série, il en manque un aujourd'hui, le seul de la série en tout cas qu'on connaisse qui soit signé. Donc c'est le premier tableau de Rembrandt signé. Vous avez acheté ce tableau, c'était pas connu que c'était un Rembrandt. Non, pas du tout, c'est un tableau, c'est les découvertes de marchands. Les marchands servent à ça, c'est-à-dire qu'en fait ce tableau est passé dans une petite salle des ventes dans le New Jersey et nous l'avons découvert sur photo. Pas la grande maison. Non, mais bon, dans une grande maison peut-être qu'il aurait été peut-être identifié, je ne sais pas. Ouais. Toujours est-il que
Quand on a vu ce tableau, moi et mon associé, on a pensé tout de suite que ça ne pouvait être que Rembrandt. À l'époque, nous ne connaissions pas les autres cinq sens, mais c'était pour nous évident. Et donc, nous l'avons payé quand même beaucoup plus cher que les $500 auxquels il était estimé. Mais après, il a fallu démontrer que c'était de Rembrandt. Et ça, c'est un autre travail. Le vendre, c'est un autre travail. Et le présenter à la TFAF, c'est aussi montrer ce que c'est que l'aventure d'être marchand aujourd'hui. C'est-à-dire de prendre des risques, d'avoir l'idée, la prescience de quelque chose et aller jusqu'au bout. Ça, c'est le métier de marchand. Ils ont eu Rembrandt dans la maison, mais ils ne sont pas au courant. C'était au grenier. Regardez ce que vous avez dans votre grenier. Et quel prix vous avez payé pour ça? Ça a coûté $1 million à l'époque. Encore? Voilà. À ce moment? À ce moment-là. Après, c'est une transaction privée, c'est autre chose. Oui. Et maintenant, si quelqu'un ici veut acheter ce tableau? Il est vendu actuellement. Nous le présentons ici. Il est déjà vendu? Oui, nous le présentons ici pour illustrer ce qu'est notre métier aujourd'hui. Mais la valeur? Ah non, ça je ne peux pas vous dire. C'est plus qu'un million, ça oui, quand même. Oui, c'est clair. Voilà. Alors vous avez fait une bonne chose. Mais les marchands sont là aussi pour découvrir des choses. Aujourd'hui où tout est mondialisé, où tout apparaît partout, il faut choisir. Un marchand est quelqu'un qui choisit. Ça, c'est l'essence de notre métier. Mais vous avez contacté des experts pour être sûr après que c'était vraiment un marchand, Rembrandt. Hein. Un marchand doit déjà être sûr lui-même. Oui. Mais en tout cas, vous avez fait ça, je pense. Oui. Et le fait qu'il soit aujourd'hui exposé à Maastricht montre bien quand même que tout le monde pense que c'est vraiment de Rembrandt. Ce qui est évident d'ailleurs. Mais que c'est encore possible qu'on peut trouver Rembrandt inconnu Mais tout est possible. On fait un métier où tout est possible. Les gens pensent que tout a été découvert, mais non, il suffit simplement de chercher. On ne trouve que ce qu'on cherche. Nous cherchons beaucoup.